Wat is dit voor hondje? Dit is een Sint Bernard pup. Hij is nog een week oud. Nou ja, ik een heel soort gekwetter. Hoeveel van deze hondjes heb je? Nou, wij gaan heel naast val. Wij gaan het redje van die puppies. Ja. Deze gaat al op. Zo. Nou, dan hoef je er nog maar 12. Nou hoef ik er maar 12 meer. Is lopende bandwerk. Echt lopende bandwerk, ja. Flesje leeg, zie. Hop. En hoe kan je nou vaak komen dat hij nou net stiekem wegrijdt dagelijks? Nou, dan ga ik een foefje. Ga ik een mooie doos, mijn tekentje erin en daar lees ik zin die drinken gewoon. En dan kijk ze eruit. Dat zal je gewoon. Dit is de Benjamin van de stel. Deze had wat vast zitten in het geboortekanaal. De laatste die eruit kwam is. Hier de mem moeite met je tredje bandjes? Ja, de eerste twee ben zakkenboren hier. En toen stagneerde het en dat duurde het te lang. En toen heb ik keizersnede aanleggen. Ja, en toen zie je deze ervoor hoe het was. Hoeveelste is dit? Dit is nummer 6. Maar die maakt nog zo. Nou, de volgende. Waar is mem? Oh, mijn man had mem even mij, want die is heel erg waaks en die is nou heel te vreemd binnen dan is er nou wat blafferig en zo. Dus die gaan we even aan kant. Dit is mem? Dit is de mem, ja. Die hebben we nou even apart, want daar kon je hem net filmen. Want hij beschermt hier ongehoor. Mem houdt net van heer? Nou, dat weet ik niet, nee. Net te bereiken niet. Al helemaal net van vreemd, nee. Hoeveelste is dit? Dit is op je net de laatste, nummer 12. Dus je bent er haast. Wie bent er haast? Ja. En dan kan de eerste dadelijks weer. Ja, nou, een paar uurtjes wachtje. Dit is de laatste? Ja, dit is de laatste. Ja, nummer 13. Laatste beste. Hè? Die moest wel even wachten. Die moest echt wel even wachten. Ja. Ja. En een hele doos vol. Ik ben begonnen met 36 maanden, 20 jaar lang. En Jordan en hij, nou, er is 6 keer zo voor. Je wordt hier indeeld op je eigen kunnen, dus je kan kiezen wat je dus normaal kennen. En we hebben in wezen hebben we eigenlijk maar één optie wanneer er is een keer een bal. En er is conflict door, komt er gewoon naar je bal, dus we hebben geen regels. En het redt hem al prima. Wij hebben het niet zo vol, wat wie het ook griezelig spannend. Ja, het kon wel minder. Ja. En dan uiteindelijk dags verliezen, balen jou dan ik. Nou ja, maar je ziet dat je haalt ze. Zo vaak wonen, zo vaak verliezen. En je verliest vaker dan je winnen. Zo zit het. En hoe oud ben je jou, had ik vraag je mij? Ik ben van 1927. En je kan vlug rekenen, zeg maar. Hey. Ja, dan 87 of 88? Eerst 87, ja. En hoe mooi vind je het om hier nog een mooi te doen? Nou, het is een traditie omtrent. Ik ken begrippen. Ik heb al hier 15 of weet ik het hoe lang mooi die hier. Dus je rekent er haast op, hè? Ja. En ken je het fysiek al nog wat doen? Nou dan wel, hè? Wat weet je net, nou? Nee, nou.
Maar je zit er net doorheen dat je, nou ik zeg maar wat, een rare blessure opbrengen hier, je wat wonen. Oh ja, maar die kan je horen. Als je maar de fiets in een auto rijdt, dan ben ik net gezond meer. Nou? En hoe zit het nou met de opslag? Want we hebben het even vol. Ik zie je meestal even 2 stappen doen en dan even een beste klets het zien hoor. Ja, nou als je... Het is van beiden wil je wat kwatter. Ik kon creëren uitslaan vroeger. Ja, net een subtopper, dat zo net. En ik kon knap opslaan. Nou, en dat gaat nou wel een beetje, hè? En dan moet je dan weer op middelleeftijd dat je dat nou doen kennen, hè? Zo is het, ja. Maar we wezen jongen een heel soort wil en we hopen dat je die joert nog een keer winnen. Dat zou mooi zijn. Eerst hebben we krijg verlijn, maar... 4 wisselingen leek, maar ja. Wie op Nipperke? Wie op Nipperke, ja. Dat is gewoon dat... Zo die oren is beter. Ja, wat winnen is mijn naam. Maar het is gewoon onder elkaar even praten over vroeger. En nou ja, al die dingen die even te plak komen, zo maar zeggen, wat er gebeurt in Friesland en zo, dat nemen we dan maar elkaar even terug. Maar het is gewoon voor mij een dagje uit.